zit op de drumstel in de band The Firekillers. Ik speel bas ook in de band Firekillers. Ik begon eigenlijk met drummen en dit hier bijvoorbeeld van een koor. En ik word wel erbij en nou speel ik sommige nummers in de bas. Waarom was het voor de gitaar kiezen? Omdat men hoort dat ik die en het klonk cool, dus ik dacht dat wel kicken. Iedereen is van de wereld en de wereld is van iedereen. Het is eigenlijk een soort van popschooltje. We zijn begonnen, dit is ons 6e lesjaar al inmiddels. En we zijn gewoon begonnen met bandlessen geven. Ongeacht of je een instrument kan spelen of niet, maakt niet zo heel veel uit. Is het moeilijk? Sommige dingen bijvoorbeeld, dan is het wel even van, hoe moet dit nou? Maar uiteindelijk, oefenen baart kunst dus. Ik vind muziek nooit heel leuk. Ik hou wel van muziek. Ja, ik hou van muziek en als het dan zelf nooit mooi is, heel leuk. En lekker ruffen dus. Ja, het is ik een beetje. Als u zeker met een drumstel? Ja, nou, het is in mijn slaapkamer en mijn husband vindt het machtig dat ik dat doe. Ja, er was nog een plekje vrij in de rockband, dus toen kreeg ik gewoon de bas in mijn handen. En toen dacht je, nou, misschien is er wel wat. Ja, Ja, bevalt het een beetje? zeker. En je wordt meteen in een band gezet. En dan gaan we popliedjes instuderen met elkaar.